belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Extra opende gisteren met een bericht dat er een nieuwe instructie is voor agenten, onder meer wat betreft hun kledingvoorschriften. Vakbond NAPB juicht dit toe, maar benadrukt dat er eerder ook al regels waren en dat duidelijk moet zijn welke regels gelden. De bond zelf wil gaan onderzoeken in hoeverre de overheid mensen kan verbieden hun religieuze voorkeur te laten zien. Daarnaast benadrukt de bond dat er in het verleden verschillende keren een schaarste was aan uniforms. Als de overheid aan de andere kant de agenten verplicht er netjes uit te zien, moet de overheid er ook voor zorgen dat er voldoende politieuniforms zijn, aldus de bond. Meer dan 27.000 mensen zijn van Nederland naar Curaçao gereisd tussen 4 november vorig jaar en 15 januari van dit jaar. De reizigers kwamen ondanks het negatieve reisadvies van minister-president Mark Rutte. Dat heeft de Nederlandse minister van Gezondheid Hugo de Jonge gisteren in de Tweede Kamer gezegd. Halverwege november raadde Rutte mensen aan zoveel mogelijk in Nederland te blijven. Op 8 december kondigde Nederland een code oranje af voor Curaçao en werd reizen ontraden. Niettemin was er dagelijks een vlucht van Nederland naar Curaçao. Er wordt hard gewerkt op sommige wegen op Curaçao. Het wegdek wordt gerepareerd en dat is een gevolg van een investering van 900.000 gulden die de overheid heeft gedaan om het wegdek op te knappen. In eerste instantie wordt gewerkt aan wegen waarbij het dempen van gaten niet meer voldoende is om de boel te redden. Het gaat onder meer om de Bloemhonteweg, de Granaatappelweg, Kaya Kazerne en de Bahamasweg. Daarna volgen andere wegen op Curaçao. Minister-president Eugène Ruggenaat heeft gisteren de eerste uitvoeringsagenda gepresenteerd. Dit is een gevolg van het politieke akkoord dat Nederland en Curaçao op 2 november vorig jaar hebben ondertekend. De bedoeling is dat de komende 5 jaar de agenda wordt uitgevoerd. Dat moet leiden tot onder meer beter financieel beleid, een efficiëntere publieke dienst, economische hervormingen en verbetering van het onderwijs. Ruggenaat gaf aan dat hij blij is dat er na maanden van voorbereiding daadwerkelijk kan worden begonnen met het sterker maken van Curaçao. Om de 3 maanden wordt er gekeken of er een update nodig is van de uitvoeringsagenda. Ora bocabi trem automaticamente bota em roupa e hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre e safet. É tem roupa e fibra. É tá do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para bo healthy lifestyle. De bedoeling van de uitvoeringsagenda is dat Curaçao over 5 jaar zelf in staat is om een eventuele nieuwe crisis op te kunnen vangen. Dat zei Desidero Carolus, zij is coördinator van de uitvoeringsagenda. Kort na het begin van de coronacrisis in maart vorig jaar had Curaçao al snel financiële hulp van Nederland nodig. Maar we moeten een economie ontwikkelen die tegen een stootje kan en zulke problemen zelf op kan vangen, aldus Tyrol Carolus. De Extra meldt vandaag dat er nog veel vragen zijn over een verkeersongeluk dat afgelopen zaterdagochtend plaatsvond. Daarbij kwam een 26-jarige vrouw om het leven. Ze werd aangereden door een auto in de wijk de Savaan toen ze naar haar werk liep. Er zijn in de buurt veel vragen, onder meer of de chauffeur die de vrouw aanreed niet veel te hard reed, maar ook waarom de vrouw op de donkere weg niet meer aan de zijkant van de weg liep. De politie heeft het lichaam in beslag genomen en hoopt binnenkort meer duidelijkheid te geven over het dodelijke ongeval. De Curaçaose voetballer Tahith Chong heeft gisteren bij zijn debuut in België direct een doelpunt gemaakt. Chong wordt van Manchester United gehuurd en speelde voor Brugge in de bekerwedstrijd tegen Olsa Brakel, een club uit de tweede amateurklasse. Chong scoorde het 5e doelpunt en maakte een assist. Brugge won uiteindelijk met 6-1. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.